Geweldig. Ook vroeg de kwadraat. Ook deze mekjes hebben heel vaste trainsters. Het ganse jaar door weer zijn getraind door Wendy Gele en Daisy Lomme. De leiders ervan zijn Shirley Lomme en Evie Dame. Voor al deze mekjes in het Veldense de regelaar. We gaan weer. 1, 2, 3. 1, 2, 3.